Hoi, hier ben ik weer met kaart 26 en dat is het boek en daar ga ik mee beginnen. En leuk om dat weer voor jou te kunnen doen. Kijk, dat is mijn boek, Gilded Reverie en Giro Marchetti, daar werk ik zelf mee, zoals je weet. En het kan ook heel goed zijn dat jij de kaartjes hebt van de Mail Le Normand. Die zijn iets goedkoper. En daar kan je ook wel heel goed mee beginnen op zich. Alleen mij spreekt het niet meer zo aan. Ik ben er ooit eens mee begonnen, maar ik ben heel snel al overgestapt op de Gilded Reverie kaarten. Kijk, komt toevallig het doosje bij me. Nou, laten we beginnen. Omdat ik dus ooit begonnen ben met Mail Le Normand, ga ik ook zeggen wat daarop staat. Kijk. Op de kaart van het boek zie je een opengelegd boek op tafel met een blauw kleed met oranje en gele motieven. Kijk maar. In het medaillon staat ruiten 10. Ruiten 10 staat daar. Rode kaart. Het is een gematigd positieve kaart. Het boek wordt niet gebruikt als persoonskaart. Ja, gematigd positieve kaart. Je hebt dus zeer positieve kaarten, gematigd positief en gematigd negatief. En het boek, dus kaart 26, dat is gematigd positief. Het betekent dat als hij met een legging, zeker een grote legging, de kaartjes eromheen, dat hij eigenlijk op zich wel beïnvloedbaar is. Dus als de kaarten omheen liggen die wat negatiever zijn, dus je hebt deze hier liggen en er liggen, ik heb toevallig alleen maar deze, maar er liggen bijvoorbeeld dat soort kaarten omheen. En het zijn best wel wat negatievere kaarten. Ja, dan wordt deze ook wat negatiever in zijn legging, zeg maar. In zijn duiding. Liggen er weer allemaal positieve kaarten, dan wordt deze ook weer wat positiever. Ja, op zich is het een neutrale kaart, zeg maar, weet je wel. Hij heeft ook best wel verschillende betekenissen en het gaat echt van daar naar daar met deze kaart. Ik zal het even zeggen. Waar wordt hij nou het meeste voor gebruikt? Het meest wordt hij gebruikt voor iemand die gesloten is. Of dat er geheimen zijn. Of dat je denkt, oh, mijn partner gaat vreemd. En je hebt dit soort kaarten die je trekt. Wil ik wel iets bij zeggen. Als je dit soort kaarten legt, bijvoorbeeld gaat mijn partner vreemd, is het best wel een heftige vraag. Geef toe. Zou ik niet meteen zo in die kaarten gaan leggen, zeker als je daar niet zoveel ervaring mee hebt, zou ik dan niet zo snel zo'n vraag stellen. Stel je voor, je trekt hem en je trekt hem zo, weet je wel. Of dat je hem ook nog eens een keer zo trekt. Gaat mijn partner vreemd en je trekt hem zo, met die 3 kaarten zo. Ja, zou het dan wel een kans hebben dat hij dat inderdaad doet. Alleen, hoe ver kan jij die kaarten vertrouwen? Hè? Ik bedoel, hoe ver ga jouw gevoelens niet in die kaarten zitten en jouw angst niet in die kaarten zitten, doordat je die kaarten trekt en dat er eigenlijk helemaal niks aan de hand is. Zelf zou ik zo'n vraag niet zo snel vragen aan de kaarten. Wat ook heel erg vaak meespeelt is als ik een klant vraag met zo'n vraag. Dat is het eigenlijk haast altijd gaat het om vorige relaties die fout zijn gegaan. Ook die niet goed, ja, weet je, dat je op een gegeven moment denkt van, oh, of dat je doorkrijgt, of dat hij het zegt, dat de relatie gewoon niet goed was. En dat je dat eigenlijk weer meeneemt naar de nieuwe relatie met je nieuwe partner. En dat je dan denkt van, weet je wel, hij gaat vreemd, gaat hij niet vreemd, angst. En vaak die angst die gebaseerd is op die vorige relatie, neem je dan weer mee naar deze relatie. En weet je wat het is? Dan kan je beter gewoon je angst uitspreken naar hem op het moment dat jullie samen zijn. En zeggen van, joh, ik weet dat ik dat heb meegemaakt in het verleden en ik weet dat daar die angst zit. Maar ik wil het je wel vertellen, want anders blijft die angst bij mij heel de tijd zitten, weet je wel. En ja, ik vind zelfs zo'n vraag aan de Le Normand
Er zijn vragen waarvan ik denk van, joh, spreek het uit. Weet je, in plaats van ga het vragen. Maar ja, er zullen alleen mensen zijn die het gewoon wel willen vragen. Maar dan zeg ik, wees daar echt zo voorzichtig mee. Dat meen ik echt, weet je wel. Dus dat wil ik wel even hier zeggen. Nou, even niets meer zo serieus. Het kan dus staan voor, wat ik al zei, geheimen. Het kan ook staan voor geslotenheid. Kijk, daar kan het ook voor staan. Als je deze trekt en met deze en je zegt van persoonlijkheidskenmerken van mijn partner. En je trekt die samen. Dan kan het gewoon zijn dat die man alleen maar gesloten is. Hij heeft niks met vreemdgaan te maken of wat dan ook, weet je wel. Dus dat zijn ook dingen die je zeker kan meenemen in je kaart. Nou, ik ga zo nog iets zeggen. Dat is wel om rekening mee te houden. Daar kom ik zo op terug. Even kijken wat ik al gezegd heb. Oh ja, nou ja, je hebt dus die kant hè. Met geheimen, gesloten, bla bla bla, dat soort dingen. Waar die ook echt voor kan staan. En dat is dus zeg maar meer werkgericht. Daarom is het altijd zo fijn om een thema, echt een thema te hebben en een duidelijke vraag van een werkgerichte, dan kan die staan juist voor een nieuw contract. Hey. Ja, ik weet dus dat kaart 27, heb ik hier toevallig ook liggen, ook kan staan voor een nieuw contract. Maar deze kan ook staan voor een nieuw contract. Of een contract misschien, een uitbreiding van een contract. Of dat je nog iets meer gaat leren, juist in je werk. Zodat je dus ook weer eigenlijk te maken hebt met leren. Het kan zelfs een ander contract zijn, maar het kan ook zijn dat je van je baas een cursus krijgt. Daar kan die ook voor staan, voor een cursus. Dus die staat natuurlijk voor een contract, maar dat komt de volgende keer. En deze staat ook voor een contract. Of voor een opleiding, een cursus, dat soort dingen. En dan is die, dat is gewoon een super mooie kaart om te trekken, weet je. Dat bedoel ik maar. Dus hij staat best wel voor een, weet je wel. Dus als jij zomaar de kaart roekzichtloos, als ze zeggen, op tafel, ja, waar staat die voor? Ja. Voor van alles. En zeker voor dat en voor dat. Dat het een hele andere kant op gaat. Nou, diploma, diploma kan natuurlijk ook voor staan. Hij kan staan voor leren. Hij kan staan voor, dit kan dus ook. Hij kan dus staan voor een, ja, dat denk je niet zo snel aan, maar voor een testament. Dus als je dat soort vragen hebt, of vragen over advocaat, wat dan ook. Hij kan dus ook staan voor een notaris, voor een testament. En dan moet je natuurlijk ook weer kijken welke kaart er ernaast ligt, maar zeker thema en vraag, dat je dat goed van tevoren zegt. Nou, oké. En dan kan die ook nog staan, want het is ook best wel een denkkaart, best wel een denkkaartje. Hij kan dus staan voor je psyche. Dus hij kan dus staan voor jouw psyche en jouw geest. En dat is met deze eigenlijk ook. Die kan staan voor werk, maar zeker ook voor je psyche en voor je geest. Toevallig ik heb alle kaarten nu even bij me. Dat is op zich wel makkelijk. Maar deze kaart kan daar ook voor staan. Nou, oké, het boek. Het boek. Nou, mocht je nou, ik heb er zelf niet zoveel mee. Ik stel eigenlijk dat soort vragen ook nooit, omdat ik er niet veel mee heb. Maar hij kan ook staan voor het occulte. Daar kan hij ook voor staan. Hou daar rekening mee. Dan vraag ik me eigenlijk af of dat in de tarot dat ook zo is met een occulte. Of daar ook iets voor is. Daar ben ik wel benieuwd naar. Leg deze kaart andersom in een relatielegging. Dus je legt hem zo en je werkt ook met de kaarten andersom. Dat is natuurlijk ook wel erg belangrijk. Dan staat hij dus juist voor wijsheid. Iemand die belezen is, stel hersens hebt. Maar soms kan hij ook staan voor hetgene wat je al hebt geleerd. Dus dat les die je al hebt geleerd. Dus hoe mooi is dat? Nou, kaart, het boek. Even de mail Lunneman nog even erbij pakken voor je. Ja, er staat niet zoveel op, hè. Dat is altijd wel jammer.
Ja, op zich is deze staat ook niet zoveel op. Het is ook maar alleen maar een boek en daarachter allemaal boeken, weet je wel. Dat is op zich niet. Want dit vind ik zelf heel erg mooi getekend. Dus dat is iets waar je verliefd op wordt. Hè. Je wordt eigenlijk altijd wel een beetje verliefd op de kaartendek. En dan is dat jouw kaartendek. Dan is er zoveel passie in. En dan heb je zoveel lol van. Dat wordt, hè, ik heb zelf iets van 20 of ja, ik denk wel 20 soorten kaartendeks. Maar je gaat altijd wel terug naar degene wat het soort passie voor je is. Nou, dan komt hier heb ik opgeschreven, ik spiek nog even of ik alles gezegd heb. Maar ja, met dat vreemd gaan en zo. Waar me dat ook eigenlijk aan doet denken, en dat deed ik me vorige week aan denken, en dat was het nummer van Sneller en Marco Borsato, Lippenstift. En dat die twee vrouwen op het einde bij elkaar komen, weet je, de dag van, ja, samen sterk, dacht ik. Nou ja, dat het eigenlijk heel vaak komt door de angst, hè, door de ex, dat staat hier ook. Ik ga even iets voorlezen uit mijn roze boekje. Dat gebruik ik eigenlijk voor waar ik werk vaak, om even wat vragen te stellen. Of dat ik denk van, oh ja, dat valt me op en dat schrijf ik dan even neer. En zo heb ik dat ook gedaan met, ja, kijk, weet je, op de angst gebaseerd en op het van het niet hebben in de relatie, want dat kan ook. Hè? Dat je eigenlijk niet hebt in de relatie wat je wilt. En dan zeg ik van, dan vraag ik, wat mis je in je relatie? Wat is het wat je mist in je relatie? Dat is wat je natuurlijk jezelf kan afvragen, maar je kan het natuurlijk ook, en dat is eigenlijk heel erg mooi, aan je partner vragen van, wat mis jij in de relatie? Dan komt er vaak heel wat anders uit dan dat jij denkt. En het kan ook vaak echt heel wat anders zijn. Want jij bekijkt het altijd vanuit je eigen perspectief. Maar vaak niet vanuit de ander. En dan kan hij jou misschien een hele goede eye-opener geven. Of denken van, en dat je denkt, doe ik dat dan? Oh, dat wist ik helemaal niet, weet je wel. Nou, hoe zou je je eigen relatie kunnen verbeteren? Dat kan je aan jezelf vragen. En je kan het ook aan je partner vragen. Hoe zou jij hem willen verbeteren? Weet je wel? En wat vind je belangrijk in het leven? Wat vind je belangrijk? En dan denk dan aan de tijd dat je eigenlijk elkaar pas hebt ontmoet. En wat maakte dat je zo blij werd? En wat maakte dat je zo vrolijk werd en echt die liefde voelde in je hart? Wat maakte dat op dat moment? Dat is het allerbelangrijkste van. Wat maakt het voor jou dat je denkt van, ja, ik heb dat gevoel van vroeger heb ik weer teruggekregen. Dat is gewoon het allerbelangrijkste. Nou, het boek in je dagelijks leven. Trek jij het boek met deze zwarte kaarten eromheen, dat had ik eigenlijk al gezegd. Kijk dan waar de blokkade ligt. Waar ligt de blokkade wat betreft het boek? Het kan ook zijn dat je een vraag hebt over je werk, inderdaad. En dat het leren eruit komt. Maar het kan ook zijn dat daar gewoon allerlei blokkades omheen liggen. En dat je denkt, maar hoe komt het dat ik juist de cursus die ik wil gaan doen, dat heel moeilijk is? Of dat er allemaal blokkades, waar ligt het dan aan? En dat kan je ook eigenlijk zien in vaak een grote legging. Dan kan je je focus weer ophouden, dat is belangrijk. Dan dat je weer je doel kan behalen. Nou, wat ik al zei, hij kan dus ook staan voor je partner, dat het een wat zwijgzaam type is. En daar staat hij dan ook voor. En zeker met persoonlijkheidskenmerken kan hij daarvoor staan. Zo van, hoe is het en hoe gaat het wat mijn partner, dat mijn partner zo is. Dat is gewoon belangrijk. Volgens mij heb ik heel vaak die kant op gekeken, maar ik moet die kant op kijken. En daar is de camera. Het spijt me. Ik moet de andere kant op kijken. Dat vind ik altijd nog een beetje vaag. Waarom je niet gewoon recht uit kan kijken. Weet je moet altijd of daarin kijken of daarin kijken. En dan voor mij heb ik constant naar rechts gekeken. Mijn excuses ervoor. Ik ga nu die kant op kijken. Nou, het boek kan staan voor dingen die nog niet gezegd zijn. Of praten of hoe het diegene uitkomt. Wat ik al zeg, een belangrijke Lenormand kaartlegster. Want dat is wel belangrijk. En zeker ook geen telepaat, maar een paragnost.
Telepaat is iemand die de gevoelens altijd overneemt van de vraagstelster. Of die ook zijn eigen gevoelens en zijn angsten overneemt. Hè. Of juist de gevoelens van ja, hij komt bij me terug. Als je een telepaat bent, dan leg je vaak de kaarten dat hij bij je terugkomt. Maar dan hoeft dat eigenlijk nog niet te betekenen dat het zo is. Maar ja, dan kom je vanzelf achter als je echt heel vaak kaarten legt en het komt gewoon helemaal nooit uit. Goed, dan moet je gewoon beginnen en je komt er vanzelf wel achter, weet je wel. Ja, nou ga ik iets zeggen en daar wilde ik eigenlijk net wel iets over zeggen. Dat zou je vast van gehoord hebben. Het leek me een goed item om het nu te bespreken met het boek. Ik zorg eigenlijk elke keer nu sinds kort met een soort thema als ik een kaart bespreek. En nu mijn kaart 26, geheimen. Dingen die niet kloppen, weet je wel, geheimen, dingen die niet kloppen. Kijk, als jij net iemand hebt ontmoet op internet, die zegt dat hij uit Amerika komt, met een militair is of een hoge rang, of in ieder geval, hij ziet er hartstikke goed uit. En hij zegt echt tegen jou van, ja, mijn foto viel je op en ik vind je helemaal onwijs leuk en ik ben zo helemaal gek op jou. Je kent ongetwijfeld het fenomeen catfish. Ik vind dat een heel leuk programma. Het liefst krijg ik natuurlijk de nieuwste serie, want ik heb al die oude afleveringen al gezien. Maar catfish met Nief en Max, tenminste Max is weg. Op zich jammer, maar Nief heeft nou allerlei andere mensen om zich heen. Hij heeft ook eens zijn vrouw meegenomen. Nou, ik vind het echt een superleuk programma, nog steeds. En die mensen, dat is vaak, hebben ze contact met iemand die gewoon fake is. De foto is niet echt. De mensen willen nooit op camera. De mensen willen nooit met jou video bellen of skypen of wat dan ook. Nou, heb jij iemand die zegt, ik kom uit Amerika of wat dan ook. En weet je wel, hele mooie praatjes en dingen. En jij zegt, laten we skypen. En diegene wil niet skypen, want nee, mijn mobiel is kapot. Of nee, mijn camera is kapot. Of allemaal smoesjes. Ga dan echt voor de alarmfase. Het feit ook, kijk, het is natuurlijk niet altijd zo. Maar het is natuurlijk ook wel, het kan zo zijn dat ook de foto fake is. En waar je echt enorm op moet passen is als zo'ngene al heel snel vraagt van, ik zit in de shit, echt waar, mijn moeder ligt in het ziekenhuis, mijn vader heeft een ongeluk gehad, mijn zus, ik moet echt geld hebben voor mijn zus, trap er niet in. Het is gewoon catfish. Het zijn vaak bendes uit Nigeria. Er is vaak op tv ook wel iets over geweest, die jou iets willen aftroggelen. En heel vaak, en dat is gewoon heel geslepen, zoeken zij vrouwen uit van boven de 50, waarvan ze denken, oh die is vrijgezel, dat zien ze dan op Facebook of wat dan ook. En die gaan gewoon in contact met jou en die willen gewoon, ja, het zijn bendes uit Nigeria. Die willen gewoon van jou geld zien, dat is het enige wat telt. En jij raakt verliefd op zo'n persoon, want het is echt van, je bent een schatje, je ziet er mooi uit en ik ben nog nooit zo verliefd geweest. En de ene compliment naar de andere compliment. Dus jij denkt, wauw, ik heb nou echt de goede getroffen, weet je wel. Nogmaals, het hoeft niet, maar er zijn alarmbellen voor. En dat wilde ik met deze kaart gewoon even bespreken, zeg maar. Nou, ik heb ook een aantal klanten online gehad die dit hadden. Waarvan ik heel blij was om te kunnen zeggen, joh, trap er niet in. En zeker als ik al een heel eng onderbuikgevoel heb. En goed, vaak heb ik contact met mijn gids. En sowieso heb ik dat lijntje voordat ik inlog. Maar als je dan, weet je wel, dit soort kaarten trekt. Dan, het is best al een alarm. En zeker met deze. Met het dubbele gezicht. Zo van, het is gewoon fake. Kijk. Dus met dat dubbele gezicht. Ja, dan is het gewoon, dat is gewoon vaak iemand die zegt dat hij een bepaald persoon is, maar het is gewoon niet waar.
Nou, dit is dan vaak een man die je nog net hebt ontmoet, hè, dus eigenlijk nog geen relatie meer hebt. Nou, dit is ook een beetje vaak gokken en doen en verslavingen en dat soort dingen. En geld. En, nou ja, dit is sowieso vaak dat het gewoon niet klopt. Nou, dat is even tezijde, maar het is wel belangrijk dat je in ieder geval dat in je achterhoofd houdt van dat het kan. En het gebeurt vaak. Het gebeurt gewoon steeds vaker, dus dat absoluut. Nou, ik ga even spieken. Nou ja, oké, die catfish dan, hè. Nou ja, nooit video, chatten, geld van je wil, omdat hij dat hard nodig heeft. Of hij belooft je van alles om je te gaan zien. Oh, ik ga je zien. Oh, ik ga je zien. Ik ga je zien. Maar elke keer smoesjes van, nee, het komt er niet goed uit, want elke keer zegt hij het af. Hè, of zo, of wat dan ook. Nou ja, rode vlaggen. Dr. Phil zegt altijd red flags. Dus dat is even waar je rekening mee kan houden. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, mocht je het boek trekken met de vraag van wat voor persoon is diegene en je trekt het boek, dan staat hij voor een slim iemand, intelligent, leergierig en soms ook wel nieuwsgierig. Nou, op zich is daar niks mis mee. Nieuwsgierig, belangstellend is op zich helemaal niet erg. Maar soms kan die wel gesloten zijn en weinig loslaten. Dus. Wat voor werk past bij je? Nou, wat voor werk past bij je? Een schrijver. Bij een uitgeverij werken. In een drukkerij werken. Publicist. Of werken in een bibliotheek. Dat kan natuurlijk ook hartstikke leuk. Dat heb ik eigenlijk ook altijd wel willen doen. Dus op een gegeven moment denk ik, oh leuk. Archiveren, ook leuk. Dat vind ik. Heel veel mensen vinden het saai. Ik vind het leuk. Lekker alles opruimen. Het kan ook slaan op een psychiater of werken in de psychiatrie. En een wetenschapper, daar kan hij ook voor staan. Dus hij kan dus ook staan voor een wetenschapper. Wie weet staat deze kaart voor het onderwijs, onderwijzer of leraar. Dus dat is dus de werkgerelateerde vraag. Van, oh, wat voor werk past bij me? Nou, dan kan je dat dus, als je dat trekt, dan kan het daarvoor staan. Nou, in combinatie met andere kaarten, dus het boek. Dus het boek eerst, als je eerst het boek trekt, dat is wel belangrijk, dat je niet eerst de andere kaart trekt. Want dan is het een hele andere betekenis. Dus eerst trek je het boek. Dan weet je van dat het om het boek gaat. En dan trek je het boek met de doodskist of de lijkkist. Dan staat hij voor, er is een taboe of je wil iets niet onder ogen zien. Er is een taboe of je wil iets niet onder ogen zien. Trek je het boek met de ruiker, kaart 9. Je studie is succesvol. Altijd fijn om te horen. Dus. Dan, deze. En je trekt met de hond. Het kan gaan om een studievriend. Dus het kan gaan om een studievriend of een geheime vriendschap. Dus het kan gaan om een studievriend of een geheime vriendschap. Trek je het boek met de ring. Deze relatie kent veel geheimen. Of als laatste trek je het boek met vissen. Ik moet zeggen, ik gebruik het zelf nooit, die twee kaarten zo. Maar okay. Dan kan het staan voor een groot geheim. Dus dan kan het staan voor een groot geheim. Oké. Nou, heb ik eigenlijk nog een dingetje opgeschreven. De angst voor de liefde is groter dan de liefde zelf. Dat is heel vaak zo. En zeker als je net iemand ontmoet, dan zijn er heel veel mensen die eigenlijk bang zijn om diegene meteen al te verliezen. Ze hebben nog maar net ontmoet. En ze zijn meteen al bang van, oh, gaat het wel goed? Relax, relax. Durf te genieten. Wees op het moment. Edgar Tolle, wees op het moment. En geniet nu eens gewoon, weet je wel. Je kan het toch niet bespelen. Of je kan het toch niet vasthouden zoals jij het wil. Of controleren zoals jij het wil.
weet je wel. Durf gewoon weer te genieten. Er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die kunnen dat wel meteen genieten. En dan, dan ben je ook echt verliefd. Dan kan je ook, dan ben je allebei verliefd. Dan stroomt het gewoon goed, weet je wel. Nou, dat was kaart 26, het boek. De volgende keer ga ik het hebben over kaart 27. Dan 20 de brief. Dat is deze. Dus ik ga het hebben met jullie over kaart 27. Mocht je nou nog een vraag hebben, dat je denkt van, ik heb een vraag over de brief. Kijk, hier ligt echt een brief. Ja, hier ook hoor, maar dus er ligt wel een brief en dit is met zo'n ganzenveer. Kijk, zie je. Schrijf het me hieronder. Ik bedoel, ik ga er graag mee aan de slag. Het gaat niet om readings nogmaals, maar het gaat echt om de kaart zelf. Dus je denkt, ja, maar daar heb ik eigenlijk nog wel een vraag over, want ik heb hem ooit eens zo en zo getrokken. Maar ja, kan die dan ook staan voor dat en dat en dat? Of ik trok hem en hij stond voor dat en dat en dat, maar dat heb jij niet benoemd. Daar leer ik ook weer van. Ik denk van, nou, wie weet staat hij daar ook voor. Of sowieso, als jij hem heel vaak trekt voor een bepaald onderwerp. En dat komt ook heel vaak uit, staat hij bij jou ook gewoon voor, inderdaad. Voor dat wat jij hier in dit filmpje niet hebt gezien. Dat kan absoluut. Het is niet een wet van mede en persen dat de kaarten alleen maar staan voor wat er genoemd wordt of wat je leest op andere sites. Het is een soort raamwerk, daar kan jij heel goed mee beginnen, daar kan je heel goed van leren. Maar daarnaast kan jij, als jij wat meer geleerd hebt over je eigen interpretaties aan de kaarten ook erbij geven. Snap je? Dus heb jij een vraag over kaart 27, de brief, stel hem hieronder. Of denk je, oh nee, ik heb nog een ik heb nog een vraag over kaart 26, over kaart 26 het boek. Dan hoor ik die ook graag. Dat kan, want die kan ik gewoon hieronder beantwoorden. Nou, daar was hij weer. Ik zou zeggen tot de volgende kaart, 27. De brief. Op zich ook een hele mooie kaart. Niks mis mee eigenlijk. Het is wel een beetje een algemene kaart of een positieve kaart. Hartstikke goed. Dus ik hoor het wel van je. En dan zou ik zeggen tot de volgende keer weer. Dag.